Welkom, Myra hier, aflevering 25 van Een cursus in wonderen. Ons klein reisje door het tekstboek heen van Een cursus in wonderen. We beginnen vandaag met hoofdstuk 5, een van mijn lievelingshoofdstukken. Zo'n prachtig hoofdstuk. Straks in paragraaf 1 komt die officiële entree. Uitnodiging van de Heilige Geest. Ah, maar eerst de inleiding. En het hoofdstuk heet Genezen en Heelheid. Genezen is gelukkig maken. Ik heb je gezegd eens te bedenken hoe vaak jij de gelegenheid hebt gehad jezelf blij te maken. En hoe vaak je die verworpen hebt. Nou, hoe vaak? Elke dag? Want elke dag en elke minuut van elke dag mogen we opnieuw kiezen voor onze waarheid. Kijk, genezing, gelukkig zijn, liefde, die zijn synoniem met elkaar. Echt synoniem met elkaar. In les 103 we lezen, God die liefde is, is ook geluk. Liefde is geluk, God is geluk, God is liefde. Onze ware zelf is gewoon liefde. Mooi toch? Om onverdeeld te zijn, dien je gelukkig te zijn. Als angst en liefde niet naast elkaar kunnen bestaan, en als het onmogelijk is tegelijk een en al angst te zijn en te blijven leven, dan is de enig mogelijke staat van heelheid die van liefde. Liefde, wie wij werkelijk zijn, ons ware zelf, is liefde. Onverdeeldheid betekent de juiste denkgeest kiezen. Desnoods kiezen we wel 100 keer per dag. Wat maakt het nou uit? Leren leven in liefde is eveneens zo een leerproces. Is een deel van die innerlijke reis. Het klinkt heel mooi, is ook heel mooi, leven in liefde. Maar het is niet altijd makkelijk om dat te leren onder allerlei omstandigheden, allerlei situaties waar wij zich in bevinden als droomfiguren. Ja. Maar toch, ieder van ons zal een eigen keerpunt bereiken en ervaren, waarin we echt 100% openstaan voor de waarheid, voor genezing en voor geluk. Iedere weldadige gedachte van elk van jouw broeders, waar dan ook, zegent jou. Jij dient hen op jouw beurt uit dankbaarheid te willen zegenen. Je hoeft ze niet persoonlijk te kennen. Nog zei jou, het gaat niet om personen. De persoon is niet het kind van God. De mens is niet de zoon van God. Het gaat niet om elkaar persoonlijk kennen of in de beurt zijn. Het gaat allemaal in de denkgeest. Wij zien een symbool hier in onze droom van iets, maar we kunnen ons daarmee verbinden met die broeder in onze denkgeest. Als zij we licht en liefde en geluk. Dus onze bereidheid neemt steeds toe hoe verder wij komen in deze cursus. En wij willen in die denkgeest, de juiste denkgeest, verblijven. De denkgeest van eenheid, dankbaarheid, zegeningen. Wij willen de reflecties van liefde en vreugde de hele dag door ervaren. Daarom soms moeten we 100 keer per dag kiezen. Oké, zo. Ja, hoe mooi. Het is voor een kind van God onmogelijk zijn naaste lief te hebben anders dan als zichzelf. Wij zijn één met elkaar. Jezus wil zo graag dat wij zien, dat wij kunnen zo gelukkig zijn, ook hier in de droom, de gelukkige droom van de Heilige Geest. Dat wij één zijn met elkaar, niet meer letten op alle verschillen. Vormen zijn verschillen. Voorbij de vormen te kijken. Kijk dat iedereen een kind van God is. En daarom zegt hij hier zo mooi.
Daarom leidt het gebed van de genezer als volgt. Laat me deze broeder kennen zoals ik mezelf ken. Dat ik mezelf ken werkelijk als de ware liefde dat ik ben. Wij willen terugkeren tot ons ware zelf. Dat willen we. Dat is wat wij echt willen. Ja, de stem van het ego heeft altijd wat anders te zeggen. Maar wij willen echt terug naar de waarheid toe. Wij voelen dat wij het missen. Wij kunnen het alleen maar missen omdat wij het eigenlijk nog kennen. Alleen die sluier zit er nog. Wij accepteren onszelf als liefde. En zien dat wij één zijn met alle broeders, allemaal. Gedachten van afscheiding worden niet langer gewaardeerd. Ze komen wel. Gedachten van oordeel, gedachten van aanval, gedachten van zieken, die worden gewoon geprojecteerd in dit hoofd. Die zullen wel binnenkomen. Maar elke keer, ik hoef ze niet meer te waarderen. Ik kan nu waakzaam zijn. Oh nee, ik ken dat oude verhaal wel. Die kan ik nu loslaten. En dan we accepteren onze erfenis van God. Gelukkig zijn. Wij accepteren onze ware erfenis. Dus die innerlijke glimlach die wij nu met elkaar delen, is onze innerlijk geluk delen met elkaar. En onze liefde met elkaar. Terwijl wij deze reis zonder afstand delen met elkaar. Dank jullie wel. En tot een volgende keer. Bye bye.